At the 35 Father choose.com 10223491110 Fat No Radio Station. This is a 35 production. Haha, what a 35. Assistant, zij is de exis. Hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis. Hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis. Hoe krijg jij dat rechtsis? En hierdie rappers dat gebrekers ken ik nou fix. Zij is de exis. Hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis. Hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis. Hoe krijg jij dat rechtsis? En hierdie rappers dat gebrekers ken ik nou fix. Ja, de fucking wijs die rappers lekker altijd lowkey. Hoef je nog te praten van waar je like dokie. Six aan de struggelen, weet die is die prodi. Hoef je eens te praten, je doet die goed te local als vocals. Six aan de struggelen, doe ik die rappers wat die aan die stoven. Alles wat ik maak, kijk je zet het in jouw potion. Rappers aan de praten, ik smeer die fucking shot like als lotion. Kom ik straight op je plek, oh. Rappers aan de praten, kijk je trek ze als wek bro. Alle weet ik geen dat, oh. Ik hoef je nog te praten. Ik zet die goed op en drop die karren like als karkie. Six aan de struggelen, als krak, dit is mijn plaat. Ik hoef je nog te praten van die squad brie. Original die is hier in zijn fakey. Six aan het skrijt aan de video zit hij die. Is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? En hierdie rappers dat gebrekers ken ik nou fix. Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? En hierdie rappers dat gebrekers ken ik nou fix. En alle praten, alle rappers ken ik nou klik. Alles wat ik ga doen, dat was hier zo dit. Ik hoef je nog te praten, je ken die rappers breek. Maar als ik terugkom en hoef ik iets, ik ga le fix. Als ik aan je le weten, je zie je zo wit. Kan je vat niet, kan je focus studio. Zet die blauw en die plek van de dit voor jou. Van die mic, oh, zet die fucking beat ook aan. Laat het branden, kan je zet dat doe al die stands. Als al wat je fucking nodig, je toe fucking maat. Six aan die een, maar wat aan die beats raakt. Wie is te praten, je los het aan je fucking spraak. Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is die exie, jullie weet ik step die. Als ik rap, klinkt die goed en in perfectie. Zie ik aan die beste rapper doen het voor die heksis. Die ouwens aan die taxis, jullie weet ik step die. Zie ik aan de streg, jullie weet dat ik een spreek ziek. Hoef je eens te praten, je kan zien je zien niks, zie je snauw brie. Zie ik aan de beste rapper en ik kan die flow brie. Zij is de echt, zij is de echt. Zij is de exis, hoe krijg je dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg je dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg je dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg je dat rechtsis? En hierdie rappers dat gebrekerd ken ik nou fix. Ja, die rappers ken maar staan, oh. Six aan de straf, die weet goed, ik ken het praat, bro. Wie is te praten, je ken niet goed, te knaak, bro. Six aan de straf, jullie horen het aan hem straat, bro. Alles wat ik kan doen, het is de laatst, bro. Van alle voet, alle los, die best wel laatst, bro. Six aan de straf, en ik ken die beats aanklauw. Wie is te praten, van kring, dat was een stikke, bro. Dit is de exis, hoe krijg je dat rechtsis? Zij die exie, zij brengen perfectie. Die six aan, en dat doen het voor die stipsie. Hoe wie is te praten, van kring, dat wat ik rap brie. Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? En jullie rappers dat gebrekers ken ik nou fix. Zij is de exis, hoe krijg jij dat rechtsis? 102 10223.1110 Fat No Radio Station. This is a 35 exclusive. Sisa.